en 9. Leuk dat jullie kijken naar Top Job. Mijn naam is Job en we zijn hier samen met Raf. En we zitten hier lekker op de skatebaan. We gaan nu skaten, maar stappen. Yeah! Wacht, ik haal even mijn stapje. Ja, wat hè? Doei, moet ik zeggen. Hé, belletje, je moet aan de kant. Kijk, daar ga ik. En we zijn de Mini-landen. Aan de kaarten, man. Oké, dan. Kijk, nu moet je mij zien. Moet je dat zien, hè? Kijk, aan de kant, man. Kijk. Oh, ik ging er bijna tot de top. Oh. Hallo. Nee, kom. Hè? Doei.